De vorige week stond sport centraal bij Wad en Pleintje. De 6 fotografen fotografeerden in zelfgekozen sport. Over. Ja, kom maar. Oh. De winnende foto van deze fotoopdracht is de foto met de springruiter. Gefeliciteerd! De eerste 2 heb ik natuurlijk gewonnen en nu heb ik hem verloren. En dan denk ik, oké, nou moet ik wel echt mijn best gaan doen. Dus het wordt toch nog spannend, maar dat is wel leuk, zo hoort het ook. De finale dag van Wad en Pleintje is aangebroken. Wie gaat er naar huis met de winst? De fotografen ontmoeten elkaar weer in kasteel De Keverberg. Kandidaten, het is zover. De finale opdracht. Wie gaat er met de winst vandoor en de eerste prijs? Maar zover is het nog niet. Nog 1 opdracht. We gaan aan de slag. Dick, wat is de opdracht? De opdracht is: maak een portret bij of in de omgeving van kasteel De Keverberg. De deelnemers krijgen alle ruimte en alle tijd om een portret te maken van iemand die ze zelf geselecteerd hebben. Ook is het mogelijk om het portret aan te kleden met wellicht kleding uit het verleden of zelfs een beetje high fashion. Alles is toegestaan en alles is mogelijk. Oh, hartstikke zenuwachtig voor, want portret is niet mijn ding. Voor die andere keer was ik niet zenuwachtig, maar vandaag wel heb ik echt wel een beetje de bibbertjes. Portretfotografie heb ik niet zo vaak gedaan. Lijkt me wel leuk. Ik heb een model speciaal. Ik denk dat ik het mooiste model heb meegenomen, mijn dochter. En we zullen zien. Ik moet dadelijk mijn model ophalen. Die staat er hopelijk onder. En dan ga ik kijken of het binnen of buiten wordt. Ik weet het niet. Ik weet ook niet of het alleen een gezicht wordt of een totale foto. Ja, moet de situatie uitwijzen. Ja, heel spannend. Dat is iets waar ik totaal geen ervaring in heb. Ik ben met het model al een keer hier geweest om te oefenen. En ik denk dat ik een redelijk origineel momentje heb gekozen. En we gaan het zien of dat ik het nu ook weer tot uitvoering kan brengen. Een van de 6 zal uiteindelijk wel winnen. Ja, alles kan er gebeuren. Dus het is natuurlijk wel zo dat er wel een bepaalde verwachting is welke kant het uit zal gaan. Maar ja, wat mij betreft ligt alles nog open en zal de beste uiteindelijk met de meeste punten zal toch winnen. Ik ben benieuwd. Ja, ik hoop eigenlijk dat ik dan de winnende foto kan gaan maken, want het is eigenlijk wel een beetje mijn ding, wat ik al vaker doe. Ik heb een heel leuk model, ik heb een mooie jurk, ik heb een mooi model, goed in de visie heb ik gezien al net. Dus ik verwacht heel veel van. Nou, het leuke is mijn dochter is mijn model. Mijn collega die maakt jurken voor bekende mensen. Dus die heeft een jurk voor mijn dochter gemaakt. Zij heeft een visagiste geregeld, dus het gaat goed komen. Oh, ik kom wel huilen. Ja, dat gaan we dus niet doen. Nee, dat gaan we niet doen. Echt zo mooi. Ja, Ja. nou, absoluut. Oh, het is zo mooi om mijn eigen dochter zo te zien. Echt. Ja, super mooi. Ik hoef echt geen foto's meer te maken. Ik vind het wel prima zo. Zullen we naar een plekje gaan? Ja, je gaat een plekje zoeken. Daar ben ik totaal niet ervaren in. Dus voor mij is het natuurlijk wel een uitdaging. Ik ben meer beter in dieren. Dus ja, ik ga mijn best doen. Meer kan ik niet doen. Is dat niet erg? Nee hoor, helemaal niet. Ik wil niet weten wat er meest sleur altijd. Ik heb, om eerlijk te zeggen, ook wel vooral voor deze keer slecht geslapen wil ik niet zeggen, maar toch al mee bezig geweest. En vooral omdat ik niet wist wat ik moest gaan doen, maar toen ik het eenmaal wel wist, toen was het toch goed. Ik ga een model fotograferen in het donker, in een van de gangen. En die heeft een kaars op de schouder.
En die heeft wel of niet, dat weet ik nog niet, een lensbal waar wij ook mee fotograferen in de hand met een waar licht uitkomt. Ja, ik heb heel lang na liggen te denken van wat moet je? Ja, omdat ik daar dus geen ervaring in heb. Ja, dan ga je zoeken op internet en dan kom je wat voorbeelden tegen. En ja, dit was een voorbeeld en dat probeer ik dan zoveel mogelijk na te doen eigenlijk. Om eerlijk te zeggen ben ik al een keer eerder hier geweest om uit te proberen, ook met het model. En we hadden al een locatie uitgezocht, dus ik had een beetje het idee van hoe het eruit zou kunnen komen te zien. En ja, ik denk dat we het nog net iets beter hebben kunnen maken als dat het met oefenen was. Ze vroeg mij, wat moet ik aan en noem maar op. Ik zeg, wat jij je gemakkelijkste in voelt. En ik zeg, bekijken wel hoe we de foto gaan maken. En ik had me voorgenomen, ga van tevoren even in het kasteel kijken. Heb ik niet gedaan, hè. Die move had ik wel willen doen. Om te kijken van, ja, waar is dan het beste liggen op dat moment. Maar ik denk, ja, het komt wel. Dus we zijn gewoon begonnen. Is het mooi? Ja, als ik zie, die anderen hebben allemaal make-up. Maar ik heb een zoon bij me en die heeft dus een glad geschoren hoofd. Dus ik heb geen make-up en haarstylist nodig. Maar ik heb een hoed meegenomen. Dus ik ga al zitten, denk ik, gewoon naar de andere kant van de Maas heen. Nee, en dan het kasteel op de achtergrond. Maar, dan wil ik kasteel veel te ver. Ja. Ja, dan noemen ze het licht, ja, het pakket gries. En zeker als het iets heel ver weg is. Ja, het is wel fel licht, maar ik heb een paraplu bij me, dus dat een beetje de zonlicht kan temperen. Dus ik hoop dat het allemaal lukt. Ja, en nou even wat zo, wie zei met de hoed, ja. Vandaag moet het bij de fotografen dan toch wel gebeuren hier. In die 2 uurtjes die ze hebben gekregen voor het maken van de foto. En dat is inderdaad geen makkelijke opdracht. Wat ik belangrijk vind bij het maken van een portret is ja, dat de ogen sowieso altijd scherp zijn. Een mooie compositie, rekening houden vooral nu met het zonlicht, dat het niet te donker, niet te overbelicht is. Ja, dat soort dingen moeten ze rekening mee houden. Ja. Is het een moeilijke opdracht? Ik denk het wel, ja. Ik denk omdat hier is zoveel keuze om een mooie foto te maken. En misschien had een beetje vooronderzoek had misschien wel was wel op zijn plaats geweest, zeg maar. Maar ik denk dat de meesten het wel gedaan hebben. Een beetje verkennen van tevoren was misschien niet verkeerd geweest. Dat je ook echt keuzes maakt. Want vaak is fotograferen is keuzes maken. Doe ik dit? Nee, ik doe dat. Nou, doe ik het zus? Nee, ik doe het toch anders. Dus op die manier moet je je foto toch maar een beetje, ja, steeds een beetje invullen, een beetje opbouwen. Maar als je hier blanco komt met geen plan, ja, dan maak je het jezelf wel heel moeilijk, denk ik. Kom maar eens of dat ze de spoor achter de gedichttreks. Ja, die spontaniteit die ik altijd gebruik om te knippen. Van als ik van tevoren van alles in elkaar moet schuiven, dat lukt niet. Het wordt altijd anders dan wat ik dan denk. Dus het spontane, ja, dat past beter bij mij. Van, ik zie iets en dat knip ik. Ah, die is leuk. Die gedachte heb ik voor onder in de zaal te fotograferen of hier boven in het dingen. Dat moet ik even gaan kijken. Omdat de opdracht ook is, een stuk van het kasteel moet herkenbaar zijn in de foto. Dus ja, spannend. Super spannend. Ja, het is alleen heel lastig om een model te zoeken. Dus ja, dat is niet mijn dagelijkse dingen. Ik doe het eigenlijk helemaal nooit eigenlijk zijn. Dus ook dat is een extraatje voor mij weer vandaag. Oké. Jazeker. Het is er gewoon heel grappig uit.
Ik heb vanmorgen zitten rondlopen rond het kasteel, in het kasteel, maar het is een beetje afhankelijk van het licht, hoe het licht gaat vallen. Ik was vanmorgen om 9 uur, was ik 8:15 was ik hier. Ja, nu zijn we wat verder. Dus even afwachten hoe het gaat lopen. Maar jawel, ik heb er wel zin in en ik durf ook wel vol tegen de zon in te gaan. Dus ik hou er wel aan. Dus eigenlijk is het kasteel fantastisch, er is eigenlijk te veel moois. En het licht is toch een beetje verraderlijk. Het is hard licht, het is toch zonnig, schaduw, licht. Ja, het is allemaal eigenlijk te veel om op te noemen. Er zijn heel veel valkuilen waar je uiteindelijk over kan struikelen. Ik vind het niet zo. Net? Nee. Dat is dit wel, maar als mijn ganse dingen staan erop. Ja. Ik had ontzettend veel mazzel eigenlijk. Ik had een heel goed model weten te strikken ervoor. Ze had het vaker gedaan, dat kon ik ook wel zien. Ik had nooit met haar gewerkt, maar ik doe dit soort dingen wel vaker. Ik had nooit met haar gewerkt, maar jawel, ze spat wel van het scherm af. Ja. Wir doen es mit paraplu erbij. Ja, zo Kes. Ja, mag wel rammen, mag bij me. Heel veel zon, volle bak zon. Dus ja, het was echt heel moeilijk. Dus op een gegeven moment ben ik maar in de struiken gaan liggen om een klein beetje schaduw te krijgen. Dus ik hoop dat het op de foto niet te zien is. Prachtig. Zo mooi. Ja, die zag er echt heel mooi uit. Ja, mooi om te zien. Het is echt leuk om dit samen met je dochter te doen. 3, 2, 1. Nee, je moet naar achteren gooien. Nee, serieus. je moet echt naar achteren gooien. Echt, maar dat is serieus. Ja goed, als jury letten we natuurlijk op de uitvoering van de opdracht. Hè. Is de foto gemaakt zoals we dat gevraagd hebben? Dan letten we natuurlijk op technische uitvoering, op compositie. Allemaal dat soort aspecten, daar ga je natuurlijk wel op letten. Dus ja, dat gold ook bij de vorige opdrachten hoor. Je let eigenlijk overal wel op. Maar bij deze opdracht natuurlijk misschien ook des te meer. Het plaatje moet gewoon kloppen. Ik wil een beetje een sfeerimpressie krijgen van het kasteel. Maar het moet ook vooral om het model gaan. En ik ben heel benieuwd hoe ze dat gedaan hebben. Ik denk wel dat ik een goede foto heb gemaakt. En ik denk wel voor hele mooie hoekjes in dit kasteel aanwezig zijn. Het leent zich er wel voor. Ja. Ik wilde een model fotograferen. Geen standaard model, geen mooie strakke jonge vrouw. Dus ik heb een collega gevraagd die een beetje op leeftijd is, maar in ieder geval iets jonger dan ik. En die vond het meteen leuk om te doen. Een beetje een vrouw die wat extravagant met kleding is. En ze had ook een mooi jurkje bij zich. En ja, het ging eigenlijk vanzelf. Leuk om te doen. Zeker met, ja, mijn dochter was een model. En het is toch speciaal dat je dat in deze wedstrijdomstandigheden, dus noem ik dat toch even, hè, om het dan met je dochter te mogen doen, de foto. En ik vind de foto's die we gemaakt hebben samen mooie foto's zijn. Hè? En ja, wie weet. Ik had ja, veel foto's gemaakt. Ik had veel hoeken in het kasteel
in en rondom het kasteel gebruikt. Nou, dan ga je aan het werk en denk je, oh, die is mooi, die is mooi, die is mooi. Ja, en dan komt de keuzestress. Maar ik heb uiteindelijk terug kunnen brengen naar 2 en uiteindelijk maar 1. Nou, voor mij ging het helemaal goed. En voor mijn model ook. We hebben mooie foto's gemaakt. En dan maak je heel veel mooie foto's. En dan komt het probleem, hè. Welke ga je uitzoeken voor het plaatje? Ja, we hebben dat samen gedaan. We vonden ook dat we dat moesten doen. En zodoende hebben we samen voor ons idee de leukste en mooiste foto uitgezocht. En die hebben we opgestuurd. En dan gaan we er natuurlijk vanuit dat we dat winnen. Ik vond vooral het leuke dat je andere dingen gaat fotograferen. Ik ben vooral van de dieren, zeg maar. Ja, en dit was totaal anders. En ik vond het draaksteken vond ik wel met name echt heel mooi. En dit vond ik ook heel leuk. Maar goed, Yvonne heeft me wel echt gigantisch geholpen met de jurk en Fleur met de make-up. Dus ja, dat totaalplaatje was echt heel leuk. Hoewel ik hartstikke zenuwachtig was vanmorgen. Ja, je bent bezig en dan loopt het gewoon. We gaan het hier proberen, we gaan het daar proberen. We hebben van allerlei plekken gehad. En nou, ik had mijn kleindochter erbij, die wilde er ook soms op. En uiteindelijk vind ik zelf weer, is het een hele spontane foto geworden van, ik wil er ook even op. Nu de foto's zijn ingestuurd, is het de taak van de jury om een oordeel te geven. In de jury zit fotograaf Dick Holthuis, beeldredacteur van de Limburger Rai Scheien en kunstenaar Erik Kirkels. Erik is het gastjurylid en kijkt met zijn kunstzinnig oog naar de printen. Het model zelf, precies. Omdat het beeld geeft de foto weer. Ja, ja. Dus kijken maar wat dat meetje, er zit het verhaal achter van, ja, er is iets buiten de foto wat intrigerend is. Ik ben ook benieuwd. Ik ben ook benieuwd van wat de anderen ervan gemaakt hebben. En wat de uitslag is, maakt me helemaal niks uit. Ik vond het meedoen alleen maar leuk. Dus. De beoordeling van de ingestuurde foto's. Als eerste de foto van Saskia. De jury zegt, een mooie compositie, mooi gebruik gemaakt van het natuurlijke licht. Maar de achtergrond is iets of wat te aanwezig. Ook was het beeld en de aandacht naar het model sterker geweest als de uitsnede was aangepast. De lijnen in de achtergrond waren dan minder storend geweest. Ook denkt de jury dat in totaliteit hier net iets meer ingezeten had. De tweede foto, de foto van Marta. Mooie keuze van de lichtinval op de achtergrond. Erg spannend gekozen. De aandacht gaat direct naar het jonge model met de hoed, waardoor de aandacht van het tweede mannelijke model wordt afgeleid. Wellicht was het poortje links overbodig geweest en had gerust weggelaten kunnen worden. De foto van Jacques. Een fraaie plaat. Mooi contrast tussen model en achtergrond. De jurk knalt letterlijk van het scherm. De pose en de blik van het model gaan verder buiten de foto. Dit maakt dat je blijft kijken en vragen blijft stellen. Echter was de foto nog beter geweest als deze meer en resoluut was aangesneden. De foto van G. Mooie lichtinval op het gezicht van het model. Door de licht-donker verhouding tussen het bestaande en het kunstlicht. De fakkel in de achtergrond leidt de aandacht enigszins weg van het model. Dat is jammer. De foto van Jos. Erg mooi gebruik gemaakt van de mogelijkheden van de lichtinval op de muur van kasteel De Keverberg. Als er extra aandacht op de lichtinval op de jurk was geweest, was de foto nog completer. Nu is deze iets wat te licht. De laatste foto van Marco. Een mooie compositie. Sterk is dat de vlakverdeling tussen de muur links en het model bijna 50-50 is. De lijnen van de muur in de achtergrond vormen een erg mooie compositie met elkaar. Ja, juryvoorzitter Dick Holthuis. Wie heeft deze opdracht gewonnen? Ja, deze opdracht. Het was een moeilijke bevalling. Allereerst wil ik zeggen dat we als extra jurylid deze aflevering Erik Kirkels hebben gevraagd om mee te jureren. Erik is een
kunstenaar. Hij komt uit een andere hoek, maar we vonden het wel erg van toegevoegde waarde om hen ook eens te laten kijken naar fotografie. En dit heeft geresulteerd in een, ja, moet ik zeggen, toch weer in een andere beoordeling van de fotografie zoals jullie die hebben ingeleverd. Het was niet makkelijk. Het was echt niet makkelijk. Wel zien we dat we door de opdrachten heen toch het niveau enigszins gaat stijgen. En dat maakt ons wel heel blij. Dus de jury heeft na lang beraad besloten dat er deze keer niet 1, maar 2 winnaars zijn. We kwamen er gewoon simpelweg niet uit. De foto's zijn weliswaar gemaakt bij of in Kasteel de Keverberg, maar zijn wel totaal verschillend. Dus wij hebben besloten dat de winnaar van deze opdracht is Marco en Jacques. Gefeliciteerd! Met beide in 8,3 winnen Marco en Jacques deze ronde. Maar is dat genoeg om Saskia te verslaan? Kortom, wie wordt de uiteindelijke winnaar? Ja, en dan komen we tot de laatste vraag. Dick, wie is de winnaar van Wat een Pleitje van seizoen 2023? De winnaar van het eerste seizoen van Wat een Pleitje, ja, die moet nog heel even wachten, want ik wil eerst even nog wat zeggen. We hebben 4 opdrachten met jullie mogen doen en het zijn 6 verschillende fotografen met 6 verschillende invalshoeken. De jury wil jullie graag complimenteren met jullie inzet en jullie bijdrage aan het programma. Het was daardoor ook niet makkelijk om telkens een winnaar uit te roepen, omdat de resultaten soms heel verschillend waren. Zo hebben we besloten om de punten bij elkaar op te tellen en ook niemand te laten afvallen gedurende de opnames. De winnaar van Wat een Pleitje seizoen 2023 is Saskia. Gefeliciteerd! Nou, ik kreeg seizoenknijp van Marco won opdracht 3 en Dogge opdracht 4. En ik heb al die punten natuurlijk niet bij elkaar opgeteld. Ik dacht, oh nee, dat gaat er me nog voorbij. Dus ja, ik was wel heel blij dat ik mijn naam hoorde, want ik had wel echt even knijp. Saskia Hoebe uit Pallingen wint Wat een Pleitje. Vanaf de eerste opdracht wist ze de jury te raken. En dat was ook toen ik aan dit programma begon en die anderen zag, die hadden allemaal dikke vette lenzen en statieven. En ik heb gewoon 1 toestelletje met een lens en dat is het. Dus ik dacht echt, ja, dit gaat echt niet goed. Dus, maar ja, het had gewoon heel anders uitgepakt. En ik zie het wel. Ik laat het gewoon op me afkomen. Zo'n ding heb ik natuurlijk nog nooit gedaan. Ik vond het echt een belevenis van... en ook de feedback die je krijgt van de foto's die je gemaakt hebt, van laat daar iets meer op en probeer dat eens van, ja, je leert van allemaal die dingen, vind ik. Ik zeg al, ben ik de allerlaatste, dat maakt eigenlijk niet zo heel veel uit, maar alleen, ja, een hele super leuke belevenis. Met als uitschieter voor mij dan het draagsteken. Ja, daar kom je normaal niet. Een geweldige avond. Ja, super. Saskia Hoebe uit Pallingen wint Wat een Pleitje. Vanaf de eerste opdracht wist ze de jury te raken met haar foto's. Saskia wint dus. Zij mag de cover fotograferen van Fijn Magazine. Ik heb er ook echt heel veel zin in. Ik moet wel werken, dus ik moet wel even nog vrij regelen. Ja, dat komt vast wel goed, ja. Volgende week de covershoot. Tot dan.